mooi. Een luchtkasteel. Wat zich toch eigenlijk best dicht bij de grond bevindt. Nou hoor ik me hier weer van maken. Is het andere kasteel? Dit is wel een schoorsteenbrand. Rudy, waar best je jong? Oh, de komt eraan. Goed. Nou, dan gewoon weer vast. Dit is toch niet een normale gang van zaken, wat ze normaal gesproken in de schoorsteen heeft, toch? Hallo? Morgen. Goedemorgen. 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 En wat mag ik dit voorstellen? Niet meteen schrikken. Ik schrik niet, maar ik wil Mag ik u een handje geven? u mag mij altijd een hand Bas geven. van der Zwaan van L1, programma Onderweg. Ja, Wij reden hier langs en we zagen het luchtkasteel. ja. En aangezien wij een programma maken waarbij we ALM Provies door de provincie rijden, op Ja. zoek naar verhalen, dachten wij, daar moet zeker een verhaal aan vastzitten. Nou, het verhaal is dat ik dat heb geërfd van mijn buurman. Die kort geleden is overleden aan een hersentumor. En die heeft dat zelf gemaakt. Dat heeft altijd bij zijn huis gestaan. Dat is een klein eindje verder. Ja, dat huis is nu ook verkocht. Ja. En toen hij dus moest gaan opruimen, omdat hij wist dat het einde naderde, toen zat hij echt met dat kasteel. En toen zei ik, goh Harry, wat ga jij doen met dat kasteel? En hij zei, hoezo? Ik zeg, nou, ik heb er wel een plek voor. Ik vind dat bij jou heel mooi staan. En nou, zo gezegd, zo gedaan. Dus Harry. een van Harry van der Locht. Ja, is wel een bekende hier in Venray, hoor. Harry van der Locht, zo Ja. heette die ook echt. Ja, zo heette die. En hij had het luchtkasteel toen de tijd zelf gemaakt. Maar hij maakte heel veel dingen. Van dit soort kunstwerken. Als ik dat dan zie, denk ik bij mezelf, dan moet die Harry... Nou, ik dacht, de maker van zoiets, dat moet iemand met een heel uitgesproken gevoel voor humor zijn. En met Als een je- hele creatieve geest. Waar ik waarvan ik zeg, nou dat mis ik nog steeds. Als ik zo aan hem denk, dan denk ik, jongen, wat had jij nog veel te bieden aan de wereld. Maar Hij was nog niet zo... nee, nou ja, het was een hele vitale man. En dan zie je in een paar maanden tijd dat iemand helemaal wegzakt tot bijna niet meer kunnen praten. En Was hij alleen? Nee, zijn vrouw is er ook nog. En die kan misschien nog meer vertellen over... Ik weet niet wanneer het gemaakt is. Ik weet alleen maar toen ik hier kwam wonen dat dat kasteel daar stond. En dat het ook heel vaak in een route wordt opgenomen. Dat is misschien wel heel erg grappig. Als mensen dan een wandelroute uitzetten... hè, Ja. dan stonden ze hier altijd van welke kleur heeft het nummer is dat groen of is dat blauw? Ja, dat was altijd maar de gok. En bij hem was altijd de vraag van welke talen staan erop? Want er staat natuurlijk Venrays op. Ja. Ja, en dat konden ze nooit thuisbrengen. En het grappige was, toen het hier net een paar maanden stond... Toen kwam er een groepje toeristen voorbij vanuit de vers. En die zeiden, kijk, hier staat ook zo'n luchtkasteel. Ja, en eentje verder ook nog één. Ik denk, nou, daar kunnen ze dan heel lang naar zoeken. Maar dat is een beetje het verhaal. En het heeft mij altijd geboeid. Ik denk, ja, vind ik leuk. Hoe lang heeft u Harry gekend? Zolang ik hier woon. Hij woonde net iets langer dan dat ik hier Dus u woont hier al een poos? Ik woon hier al meer dan 20 jaar, ja. In een paradijs. Oh, kijk nou toch, daar. Oh, wacht, het zijn er 2? Ja. Och, wat leuk. Dat zijn neven van elkaar. Oh, dat zijn neefjes. Hoeveel lopen er rond hier? Bij mij maar 3. Oh, 3. Maar dan ben ik een uitzondering. Ja, als je in een gebied woont met veel boeren, dat zijn dan de erfkatjes? Ik heb een buurvrouw en die had er op een goed moment 18.
En als je dan met het voer komt, dan komen die allemaal tevoorschijn. Dat is heel grappig. Dus die mevrouw die woont een klein stukje verder. Dat is echt, die zorgen echt voor de poesjes. Maar ja, die hebben ook koeien, dus die hebben ook melk en zo. Dus, Maar voor u is dit een paradijs? voor mij is het een paradijs, maar dat wou ik even privé houden, als je dat niet erg vindt. Ik zag je neiging om daarheen te lopen, maar dat is dus... Nou ja, een neiging. Wat... Nou, laat ik zeggen, je deed in ieder geval al een stap in de richting, maar ik denk, ik wil best... Zal ik een stap in die richting doen? Ja, Ja? ja, want ik wil toch dadelijk verder met waar ik mee bezig ben. Nou ja, we maakten ons ook een klein beetje zorgen, want we zagen enorm veel rook uit de schoorsteen komen. Ja, dat klopt, die brandt. De schoorsteen niet, maar de kachel. Dus... Oh, de kachel. Maar Ja. is het dan normaal dat er zoveel rook uitkomt? Nou, normaal niet, maar Is gewoon hout, is gewoon schoon hout. Dus Oké. daar kan misschien net iets tussen gezeten hebben, dat weet ik niet. Maar normaal wordt gewoon droog hout gestoken, hoor. Hoe bent u hier ooit terechtgekomen? Nou, ik kom vanuit, hiervoor woonde ik in Boxmeer. En mijn echtgenoot moest dichter bij zijn werk wonen en de A73 was er nog niet. En toen dacht ik, nou ja, 100 meter over de grens, kan net. Nou, zo zijn we hier terechtgekomen. Ja. Deed geen pijn om naar Limburg te verhuizen? Nee, want ik kom van 100 meter van over de grens uit Boxmeer. Dus, Ja, maar toch. en nee. Nee? Mijn wortels liggen in deze hoek. Dus, Ja? ja. Zo klinkt u niet. Nee, Met zo alle klink ik respect. niet. Nee, zo klink ik niet. Ik klink als de Randstad. Maar mijn wortels van beide, mijn ouders liggen hier in deze streek. Oké. Dus het voelt goed. Is dat een beetje... Voelt dat ook een beetje als thuiskomen dan? Omdat je weet dat de wortels van Nee, je ouders hier... nee, als kind alleen altijd gedacht van als ik groot ben ga ik de stad uit. En nu vind ik het leuk om in Amsterdam of in Den Haag of Rotterdam te lopen. Maar dan denk ik altijd, ik kan ook weer naar huis. In welke stad bent u groot geworden? Nou, kun je dat niet horen dan? Ik kan het platte dialect wel, maar dan weet je het meteen. Maar... Rotterdam? Den Haag. De Oh. Hofstad. De Hofstad. De Hofstad. Ja, de Hofstad. Bij Oftewel, zoals het dan keurig staat, Schravenhagen. Hè? Schravenhagen. Staat er dan in mijn... Waar als je dan in het plat Haags zegt dat je koude heb ik- handen hebt, dan heb je koude klauwen. Nee, hoe zeg je dat? Ja, nou, zo ongeveer, ja. Maar zo heb ik het dus nooit thuis geleerd, omdat ik natuurlijk Brabantse ouders heb. Dus bij ons waren het gewoon ook handen. Bent u ook echt in de stad opgegroeid? Ik ben midden in het centrum van de stad opgegroeid. Echt in de volkswijk. Die ik ook helemaal heb zien veranderen. Dat klinkt een beetje als dat het niet in positieve zin veranderd is. Nou, waarbij dus dat wat je van kinds af gewend bent, verdwijnt. Gewoon, de sfeer wordt anders. Mensen gaan los ervan. Vroeger waren het in die wijken was gewoon alles één. Hè? Had je iets tekort, dan ging je het bij de buren halen. Zo in die trant. Zo van, Bij wijze van spreken stond overdag de voordeur open. nou, de voordeur stond nog net niet open, Nog net maar niet. je kon wel via het raampje altijd naar binnen. Oké. Via het raampje? Ja, zo'n raampje in de deur. Heb je dat een keur van die raampjes in de deur? Het raampje was altijd open, dus je kon altijd naar binnen. Nee, men leefde toen veel meer met elkaar. En ik heb het dus zien verworden, de tijd dat ik daar nog woonde, tot allemaal individuen. Hè? Wanneer ontstond bij u het idee om... Want u noemt dit een paradijs, maar het is totaal anders natuurlijk dan de Haagse binnenstad. Wat beweegt een mens om dan die koers zo rigoureus om te gooien en te zeggen van... Ik laat de stad achter me en ik ga... Vakanties op het platteland, hè? Gewoon 6 weken deze streek zitten elk jaar. Elk jaar? Ja, elk jaar als kind. Zodra de grote vakantie begon, werd ik bij een tante gedumpt. En daar bleef ik heerlijk tot de Gedumpt? Nou ja, zo. Germ. Nou, het werd niet als erg ervaren, maar dat is gewoon zo. U vond dat heerlijk? Ik vond het daar heerlijk. Ja, ik miste mijn ouders wel, maar ik vond de ruimte en de vrijheid heerlijk. Hoe heette de tante? De tante was tante Bets. Tante Bets. Ja. En hoe was het bij tante Bets? Ja, anders dan thuis Was dat natuurlijk. op de boerderij? Dat of, was een boerderij in die tijd en dat was gewoon Dan praten we nu over de jaren? jaren 50, De 60. jaren 50, 60. Ja. Bij tante Bets. Ja. En had tante Bets zelf ook een gezin? Ja, en die gingen naar de stad.
Want anders waren er geen bedden genoeg. Hè? Dus als er 1 daar ging slapen, op de boerderij kan je altijd wel slapen. Maar bij ons thuis moest er dan wel 1 bed uit om een ander in het bed te kunnen laten Dus slapen. als u door pap en mam bij tante Bets werd gedumpt, dan moest tante Bets er ook een paar dumpen? Nee, want tante Bets had ruimte genoeg. Op een boerderij heb je toch altijd ruimte. Ja. Kun je ook nog in het stro slapen, dat is nog spannend ook. Ook wel eens gedaan dus? Ook wel eens gedaan. Als daar eventjes nichtjes kwamen en zo. Nee. Ja, dat is leuk. Ja, dat klinkt ook als een... Dat is avontuurlijk, ja. Ja, maar dat klinkt ook als een kindertijd waarin je het beste van 2 werelden had. Het beste van 3, 4 werelden zou ik zeggen. Ik heb er nu 2 gehoord. Wat waren die andere 2 werelden nog dan? Het beneden boven. Het beneden boven? Ja, ik woonde beneden en boven woonde mijn ik zeg dan altijd adoptieoma. In de tijd dat in Den Haag? Ja, in de tijd dat dat woord nog helemaal niet bestond. Maar dat was de vrouw die toen ik 1 uur oud was naar beneden kwam. En tegen mijn moeder zei, heb maar geen verdriet. Want mijn moeders moeder was net overleden. Ik ben dat kind haar oma. En dat is ze gewoon de hele leven gebleven. En als ik daar kwam, dan had ik dus, zeg ik altijd, beneden hoorde ik de katholieke verhalen. De martelaren van Gorinchem. Als ik op de eerste etage voor was, dan hoorde ik van Troelstra. En de Algerijnse oorlog en zo. Was ik in de achterkamer, dan hoorde ik de verhalen van Indië en Indonesië. Want ja, de dochter was getrouwd met een huisschilder die in de Indische buurt werkte. En die deed alles in stemmetjes en hele toneelstukken voor mij. Met opera en operettemuziek afgewisseld. Nou ja, en dan had ik daar nog de boerderij in de vakanties. Dus wat willen mensen nog meer? U heeft het nu over verhalen, hè, die u te horen kreeg. Uit welke windstreek dan ook. Maar u bent zelf ook een geboren verteller. Ja, maar dat krijg je mee als mensen je verhalen vertellen. Zo ging het vroeger, hè? Ja, precies. Verhalen van... Je vertelt elkaar verhalen en je vertelt geschiedenis om ervan te leren. Ja. En dat doe je ook. En dan word je automatisch ook, net zo goed als mijn kinderen weer, ook verhalen vertellen en altijd voorgelezen zijn en zo. Dat, ja. U bent ervoor geboren. Dat verrijkt je leven, zeg ik altijd. U past daarmee naadloos in dit programma. En het grappige is, ik heb nog nooit een programma van L1 gezien. Echt niet? Nee, want ik heb alleen maar een kleine ontvangst. Ik kan alleen 1, 2 en 3 ontvangen hier. En 1 Duitse zender. En daar houdt u het heeft mee ook geen computer? Jawel, maar Daar kunt u het ook op zien. ja, maar Ja. heb je tijd om... Druk, hè?